Ja, ik ben wel bestuurslid van de biljartclub, maar we hebben de taken Sint-Wurg zo verdeeld dat elke keer wat doet. Dus op het bestuur die hoeft haast niks meer te doen. Mag ik daarin praten? Wij hebben op heden 121 leden. En toen je kwam, dan vinden we in de orde op een haast met single en toen gingen we ongeveer een dikke 50. En toen heb ik de hele club opgebouwd. Want toen stier door niks op papier, dus we gaan alles op papier zetten, regeltjes die afgelaten worden. En hier hebben we om te vinden meer in een noodhulpboeken af. Ik ga ze erom helpen bij de oude biljarters die hier nog rondstruinen. En toen gaan we een reglement maken en zo willen komen op een uitbreiding van de club van 3 groepen competitie. Ik kom in de Hoogers omdat ik hier computerles jou. Computerles als senioren. Allerhande cursussen met de jongen. We beginnen met beginners en daarna kregen we een cursus van tekstverwerken en daarna kregen we een cursus van internet e-mail en daarna kinderen eventueel een cursus van fotofilter en geval de mensen die komen hier. Ze beginnen onderaan en na ongeveer een maand of zo'n 8 dan kun je redelijk mijn computer aan doen.